Hallo iedereen, ik ga vandaag wat antwoorden. Ik ga vandaag wat vragen beantwoorden omtrent de studie geneeskunde. Dus laten we dan direct beginnen. Eerste vraag: heb je nog een leven naast je studie als je geneeskunde studeert? Ik denk dat dat eigenlijk iets is wat je zelf een beetje moet kunnen inplannen. Het is allemaal een beetje afhankelijk van: doe je stage of doe je geen stage? Is het les en examens? Dat maakt allemaal wel een verschil. Maar over het algemeen vind ik het wel gemakkelijker om je tijd in te plannen als je in een stageperiode bent, omdat je vrije tijd daar meer is afgebakend. Ik denk dat het ook wel echt wel afhangt van persoon tot persoon, hoeveel wil jij ook investeren daarin. Maar dan vind ik het wel veel moeilijker als je lessen en daarna examens hebt. Omdat, ja, met lessen, ja, sowieso is het best dat je naar alle lessen gaat. Maar dan wordt er wel altijd van je verwacht dat je die les ook bijhoudt. Ik probeer het zowel te beschouwen vaak als een 9-to-5 job, ook al... Ja, je studeert meestal wel iets meer dan een 9-to-5 job. Maar ja, ik probeerde altijd zo af te bakenen van oké, vandaag doe ik zoveel uurtjes studiewerk naast de lessen. Of op dit weekend doe ik zoveel en voor de rest neem ik vrij. Allee, dat is echt iets dat je echt voor jezelf een beetje moet afbakenen. En ik denk dat je dan ook veel gelukkiger en veel relaxter in die studie gaat zitten. Dus ik denk dat dat leven naast je studie geneeskunde echt gewoon afhangt van hoe jij je eigen tijd indeelt. Ik vind, ja, dat je dat gewoon zelf een beetje moet inplannen. Dan de volgende vraag. Heb je studeertips? Ik moet wel heel eerlijk zijn, ik ben ook niet echt de beste student. Desondanks ben ik toch al door alle examens geraakt. Dus ik denk misschien het feit dat we zo zijn afgeleid door die smartphones. Wij moeten ook heel veel een laptop gebruiken in deze tijden. En dat is echt wel heel gevaarlijk. Ja, het probleem is dan, je bent dan aan het studeren, maar dan uiteindelijk raak je nog een beetje afgeleid. Want ja, er zijn natuurlijk ook zoveel leukere dingen te doen dan studeren. En dat zijn allemaal heel kostbare momenten van je studeren dat dan ook kwijtgeraakt. Ja, die smartphone bijvoorbeeld, je neemt dat op en misschien voor sommige mensen zal dat misschien maar even heel snel scrollen zijn, misschien 3 minuutjes of zo. Maar toch zorgt dat er ook voor dat je hoofd nooit rust heeft. Je hersenen verwerken heel veel informatie. Wat eigenlijk veel gezonder zou zijn, is misschien om de 50 minuten eventjes een 10 minuten pauze nemen, want pauzes moet je sowieso nemen. Maar in plaats van te scrollen op een gsm, misschien beter gewoon eventjes gaan wandelen. En dan kunnen je hersenen echt rust krijgen. En dat zal misschien ook veel beter zijn voor je focus. Ook wat bij mij het beste werkt, maar ik heb daar zelf ook wel een probleem, omdat ik met de laptop meestal studeer ook. Want het beste is eigenlijk, ja, 1. De smartphone. Zorg gewoon dat het weg is als je aan het studeren bent. En ten tweede, oké, het is wel niet zo goed voor de bomen als je een uitgeprinte cursus hebt, dat ook wel beter is. En dan heb je enkel de cursus en dan is er ook niets om zo snel vast te nemen of niets om even snel een tab open te doen. Dan heb je gewoon enkel de cursus en ik denk gewoon het feit dat die afleidingen er niet zijn, gaat al zorgen dat je veel beter gaat studeren. De volgende. Hoe wist je dat je dokter wou worden? Ik wou eigenlijk al dokter worden sinds mijn 12e. Mijn vader is ook dokter, dus sowieso denk ik wel als een van die ouders dokter is, dat wel een soort van inspiratie is. Je kijkt toch vaak ook op naar je ouders. En ja, ik vond dat echt een heel mooi beroep. Iets kunnen betekenen voor mensen. Ik vind dat gewoon heel mooi. De volgende vraag. Wat was je minst favoriete deel van de geneeskundestudie? Daar moet ik eigenlijk niet zo lang over nadenken. Ik vond persoonlijk de examenperiodes echt niet zo leuk. Nee, dat was echt niet leuk. De blokken, de examenperiodes. En dat duurde altijd heel lang. Je moest heel veel leerstoffen werken. Je zit gewoon een hele maand alleen op je kamer te studeren. Van 's morgens tot 's avonds. En ik had persoonlijk ook nog medische problemen. Ik had problemen aan mijn ogen. En ja, dat was een enorme beperking voor mij. Ik kon daardoor ook niet enorm lang studeren aan een stuk. En ik had ook heel veel pijn aan mijn ogen. Dus voor mij zijn die twee zaken een beetje geassocieerd. Ik heb heel hard moeten vechten om te kunnen blijven studeren. Ik heb een tijdje met een beamer moeten studeren. Eigenlijk nu nog altijd. En
ook met zo'n programma met een computerstem die dan mijn cursussen opzei. Ik ben persoonlijk ook gewoon echt enorm blij dat de stages begonnen zijn. De studie vind ik echt zoveel leuker met stages erbij. Dat is echt real life, dat is echt dokter zijn. Uiteindelijk is dokter zijn in het ziekenhuis werken en niet dagenlang studeren. Dat is gewoon een noodzakelijk kwaad. Oké, dus volgende vraag. Google je nog altijd zaken als je je niet goed voelt? Wel, we hebben geleerd dat Google nu niet echt de beste bron is voor medische informatie. Want de informatie die je krijgt als je een Google search doet, dat is niet altijd evidence-based. Dus daarom gebruiken wij als geneeskundestudenten en ja, dokters gewoon ook, wij gebruiken up-to-date. Want dat is veel betrouwbaarder en ook veel wetenschappelijker. Volgende vraag. Hebben jullie ook dissecties voor anatomie? Ja, ik heb dat in mijn bachelor gehad. Ik denk dat alle universiteiten dat in de bachelor op de planning hebben staan. Ja, ik vond dat wel een speciale ervaring eigenlijk ook. Ik ben daar ook nooit vies van geweest. Dat hoort gewoon echt bij de geneeskundestudie. Dus we hebben dan zo bijvoorbeeld, ja, dat waren allemaal lijken dat we dan hebben moeten opensnijden om zo de anatomie te kunnen leren op een echt persoon in plaats van in de boeken of zo. Ja, het is heel belangrijk om als dokter de anatomie goed te beheersen en de dissecties zijn daar een enorme goede tool voor. Je raakt er uiteindelijk wel gewend aan. Veel studenten gaan dat in het begin misschien een beetje vies vinden, maar uiteindelijk raken er heel veel mensen daar gewend aan. Er zijn zelf echt studenten geneeskunde die eerst ook dachten van oh, ik kan het niet aan om een operatie te zien. En dan uiteindelijk doen ze stage en dan uiteindelijk is dat gewoon totaal geen probleem. Voilà, dat waren alle vragen met betrekking tot de studie geneeskunde. Ik hoop dat jullie het fijn vonden om deze video te bekijken en dat jullie misschien iets hebben bijgeleerd. Voilà, dat was het. Bye!